Nee, deze soloplaat is toch echt wel een reis. Voor een uitstapje gaat het toch te diep, is mijn gevoel. En ik denk ook niet dat ik klaar ben. Weet je nog hoe mijn bellen aan de Noordiek? Achter die pletten van steen, stil in de zon. Ik ontdekte dat als ik bijvoorbeeld boos of verdrietig ben, dat ik dan wel in het Zeeuws denk of soms zelfs hardop ga praten. En toen ik me dat realiseerde, dacht ik opeens, ja, daar moet ik eigenlijk iets mee. Hè. Dat is een laag in mij waar ik niks mee doe. En bovendien, omdat dat dialect dus uitsterft, is het toch mooi om het nog een keer vast te leggen op de manier die mij het beste past in liedjes. Teksten voor deze plaat verschillen van de bluffteksten, denk ik, vooral in een toch iets persoonlijker toon. Ik hoopte op de wind. Dat je ook gewoon over je oude dorp of je oma of weet ik veel wat voor hele persoonlijke dingen teksten gaat schrijven. Dat een vrolijk op zou steken als ik hier ben. Ik verwacht eigenlijk niet zoveel van de plaat in die zin. Hij heeft me al meer gebracht dan ik had durven hopen. Maar oh, het is windstil. Ik kan de vergelijking met Pascal op geen enkele manier aan. Ik hoop dat mensen mijn zang op een iets andere manier aanvoelen. Ik heb hem niet gemaakt om er stapels van te verkopen. Ik heb hem gemaakt omdat ik hem graag wilde maken. Wat ik stiekem hoop is dat zo'n plaat als deze ook iemand in Limburg inspireert om het te gaan doen. Weet je nog hoe men daar rijden langs de Noord? Omdat het toch belangrijk is dat je onthoudt waar je vandaan komt. Zei je geen woord, ik